We gaan het hebben over politiek, want informateur Mariette Hamer liet weten dat ze ook dit Pinksterweekend gewoon doorwerkt aan een nieuw kabinet. Er is haast. Afgelopen week kwamen alle partijleiders om te beginnen nog maar een keertje langs in de stadhouderskamer. We hebben het gehad over crisis- en herstelbeleid. Dat wat er nu nodig is, wat echt niet kan wachten. Volgens mij zijn een heleboel mensen die terugkijken tot de afgelopen weken denken... Den Haag is vooral bezig geweest met Den Haag. En vooruit met de geit, schiet op, want er zijn grote problemen. De aanpak van klimaatverandering, maar ook de aanpak van de grote ongelijkheid. Zorg voor iedereen, gelijke kansen in het onderwijs voor iedereen. Wij hopen dat onze ambitie wordt gedeeld en dat we voor de zomer een nieuw kabinet kunnen hebben. Ik zou zeggen zo snel mogelijk. En als het kan voor de zomer, ja, dat zou echt wel heel mooi zijn. Het zou mooi zijn, Onno Ruding. Is het ook realistisch, denkt u? Ja, het zou zeker mooi zijn. Dat is duidelijk. Of het realistisch is, ja, dat hangt van de partijen die onderling daarover praten. Ik zie het nog niet zo gauw gebeuren, omdat mijn hoofd... Het punt daarbij is dat ik was verbaasd over de aanpak van mevrouw Kaag van D66... die allereerst een paar dagen geleden duidelijk standpunten van iedereen wilde hebben... over de samenstelling van de nieuwe coalitie. Mm-hmm. Terwijl juist toch de informateurs die we hebben gehad, die heel goed werk hebben gedaan... dat is nu mevrouw Hamer is nog bezig en daarvoor Herman Teen Quillink... die hebben juist nadruk gelegd op eerst de inhoud bespreken. Kijken welke partijen wat vinden van de grote problemen, want die zijn er... en welke passen het beste bij elkaar. En dan kun je gaan kijken welke combinatie misschien een meerderheid krijgt. En ik zou het andersom doen, althans het CDA, denk ik... dat je praat eerst over die inhoud, meer aandacht... en dan pas later gaat kijken welke partijen voelen zich daarbij thuis... in een mogelijke coalitie of niet. Maar zoals u zei, mevrouw Kaag zei... de VVD, D66, CDA, PvdA, GroenLinks. En prompt kwam er binnen de Partij van de Arbeid... bijvoorbeeld in de Telegraaf, de oude krant van Jules... Kwamen er nogal wat geluiden van CDA'ers die zeiden... dat vinden wij eigenlijk niks, die combinatie. Nou ja, dat loopt parallel met wat ik net zei. Ik weet niet of ze dat erbij hebben gezegd, mijn collega's... maar je moet eerst kijken over de inhoud voordat je aan poppetjes gaat praten... en welke samenstelling van de coalitie. En mijn punt is, afhankelijk van de inhoud wat men zegt... het zoeken naar 5 partijen, wat mevrouw Kaag voorstelde, vind ik hoogst vreemd. Als je het met 4 ook af kunt. Als je met 4 toekomt, want dan heb je een grotere meerderheid... dan het huidige vertrekkende kabinet heeft. Dat was marginaal, dat geef ik toe. Maar het is dan beter. En ten tweede, welke? Ik denk dat er allerlei mogelijkheden open zijn... En die moet je nader bekijken, afhankelijk van de inhoud. Ook met de ChristenUnie, opnieuw. Mm-hmm. Nog even voordat we daarop komen. En Maurice de Hond heeft ook gepeild onder andere CDA-leden en VVD-leden... wat ze vinden van het soort kabinet of de samenstelling die mevrouw Kaag voorstelt. De VVD'ers waren zelfs nog minder negatief dan de CDA'ers. Want 85% van de CDA'ers zegt dit moeten we niet willen. Die combinatie waar we het net over hadden. En ze hebben vooral geen zin in GroenLinks. Begrijpt u dat? Ik begrijp het heel goed. Daar hoef je niet erg intelligent voor te zijn. Maar ik ga geen uitspraken doen of een coalitie met één linkse partij erin... of GroenLinks of de PvdA, of dat beter is dan de andere. Dat maakt voor mij niet veel uit. Waarom niet? Dat is nogal lood om oud ijzer. Sorry dat ik u even onderbreek, maar we hadden vorige week ook hier Henk Kamp... en hadden we het over een column die Ronald Plasterk heeft geschreven. En die zei van ja, GroenLinks, dat zijn een stelletje mafkezen geworden... maar met die Partij van de Arbeid kan je goed zaken doen. Het is een hele betrouwbare bestuurderspartij. Toch niet een lichte voorkeur daarvoor dan? Nee, die opmerking is waar van bestuurderspartij. Maar die andere uitlatingen wil ik niet voor mijn rekening nemen. Nee, het is voor mij ongeveer hetzelfde. Mijn punt was meer... waarom ineens 5 met 2 linkse partijen? Daar had ik moeite mee. Maar als er dan 1 bij komt, dan maakt het niet zo vreselijk veel uit. Maar zei u de ChristenUnie, die een beetje terug lijken te komen... van een eerdere gebrek aan vertrouwen in Mark Rutte... Ja. Zou u een betere optie vinden? Of het beter is, dat moet nog blijken. Ja, ik weet niet of ze al bekomen zijn van hun hoofdpijn over Mark Rutte. Dat moet de ChristenUnie zelf bepalen... Maar ik wil het wel als mogelijkheid op tafel houden. En die werd een beetje weggedrukt door mevrouw Kaag. Dat begrijp ik wel met haar frustratie uit de afgelopen jaren over de ChristenUnie. Maar dat is niet mijn frustratie, dat is haar probleem.